Het weer voor het eerst dat Liedkeppelen wie aan het bevrijdingsfestival. Het bestuur wil zo een nieuw publiek loeken. Na 21 jaar vonden we tijd om het roer iets wat om te gooien. Niet te ver natuurlijk. We blijven bij het concept van de minderheidstalige nummers, Friese nummers. Maar we willen ook een groter publiek bereiken. Ik denk dat op zichzelf de deelname van Lied aan het bevrijdingsfestival een hele mooie toevoeging is. Op een podium in de Prinsentuin streden alle deelnemers voor de winst. En er kwamen verskaat om publiek op aan. Jeroen van de Zakophouders, daar komen we voor. Maar dat is een collega namelijk. Ik versta het niet, maar het klinkt wel goed. We zouden hier wel even komen van Lied, maar we vinden het wat kort, dus we gaan lekker naar huis. De Ivan Pel Publieksprijs gaat het hier naar Sjaak Weiland met het noemer Eerste Leefde. De jury hier een dregeput om te kiezen uit alle verschillende soorten muziek en deelnemers. Schiemerlampen, dat maakt het tussen rood, een heel iets beetje minder kort. En er wie een verrassende winnaar. Ilno! Dat wordt feestvierd. Dan best in één keer eerste. En dan denk ik, we gaan naar Spanje. Ja. Dat is helemaal geweldig eigenlijk. Ja.